Goedemorgen Danny. Goedemorgen. Welkom. Dank je. Hoe gaat het met je? Heel bijzonder, maar wel heel goed eigenlijk. Goed? Ja. Goed. In ieder geval blij dat er weer het laatste jaar weer veel energie in de horecasector zit, kan ik me voorstellen. Absoluut. Huh? Goed, in 22 maart, april, toen ging alles open. Dan ging het ook meteen goed open, denk ik. Toen ging het heel turbulent, zeg maar. Het ging echt van links naar rechts. Er werd heel veel ingehaald. Je ziet dat in 2023, waar we nu in zitten, dat is geleidelijker geworden. Ik denk alleen dat in 2022 was wel echt een heel pittig jaar, omdat je gaat uit die startblokken, maar je gaat eigenlijk in slow motion, ga je een sprint aan. Ja. En alles was wel ontwricht. Ja. Dus ook naar je toeleverancierskant, partners wat of niet meer bestonden of het bijltje erbij neer hadden gelegd. Ja. Uiteraard, met alle begrip. En de krapte, personeelskrapte, de dingen, dus dat was... En aan de vraagzijde enorm veel vraag. Dus, en heel veel vraag inderdaad. Ja. Maar ik vond, we hebben de energie kunnen terugpakken en met het team. En we zijn dat ook met volle overgang weer gaan doen. Toen ik onder andere uiteraard dit interview voorbereidde, dus even het videogesprek terugkreeg van 5,5 jaar geleden. Ja, los van wat er allemaal natuurlijk veranderd in 5 jaar, kunnen we het daar nog over hebben. Maar het bekroop me wel even het gevoel van wow, dat is alweer 5,5 jaar geleden. Tijd gaat snel. Heb jij dat niet ook soms? Ja, heel snel. En dus toen je de uitnodiging stuurde, dacht ik ook van 5 jaar. Ik kan me dat interview nog wel herinneren. Dus, sta je daar soms bij stil of gaat het leven zakelijk, privé altijd maar door en sta je daar niet echt bij stil eigenlijk, dat het zo snel gaat? Nou, ik denk dat ik, zoals afgelopen maandag, een goede vriend van mij die was zijn vader verliest, waar je naar een begrafenis. Dat zijn wel echt momenten, denk ik, waar je echt heel goed stilstaat. Ja. En ook even dat stukje relativatie pakt van, nou, hoe snel kan een leven lopen, zeg maar. Hè? Dus dat, ik denk alleen ook door corona, om dat woord dan toch te gebruiken, 2 jaar, dat we wel heel veel dingen anders gaan inzien. Dat hebben we ook eigenlijk, denk ik, toegepast nu in de organisatie. En dat zien we ook terug, hoe we met, als team omgaan, maar ook met vrijheid, vakanties. Ja. Ook die juiste momenten pakken. Maar het is misschien dan toch wel te makkelijk gezegd om te zeggen, nou dan achteraf gezien was corona een geschenk. Dat toch weer niet, denk ik. Nou, wat dat betreft denk ik dat punt wel. Ja? Ik denk ik hoor dat ook heel veel mensen zeggen, dat echt een bewustwording is geweest, die periode. En ook wat ze nu dan ook wel echt inzetten, zeg maar. In een dagdagelijkse operatie en hoe ze daarmee omgaan. En uiteraard, dat heeft ook heel veel emotionele en een hele andere kant. Dat je eigenlijk denkt van, overleven we dit? Hè? Kijk, zeker in die eerste periode, toen alles heel onbekend was. Dan ben ik ook wel eerlijk dat ik wel af en toe een traantje wegliet en nachten wakker lag. Ja, nachten, ja. Veel moeilijke beslissingen met maar de helft van de informatie, of nog minder, denk ik ook, niet? Ja. Ook. En ook af en toe een beslissing moeten nemen voor over 4-5 maanden waar je totaal geen zicht op hebt of je dan de juiste beslissing maakt, wel of niet. Ik denk dat we na een half jaar kunnen zeggen dat we toen toch best wel, ook vanuit de overheid en noem maar op, alles goed gesteld hadden. Ja. En dat we van daaruit zijn wij, denk ik, ook naar mijn team toe van heel creatief met de situatie omgegaan. Ja. En kijken eigenlijk altijd wat wel kon in plaats van wat niet kon. Ja. Heeft dat de groei van de event management groep of de ontwikkeling, de groei hoe je het wilt noemen, toch afgeremd? Of ben je eigenlijk meer dan tevreden hoe de event management groep vandaag de dag ervoor staat? Of had het verder gekund of anders? Of zeg je nee, ik ben eigenlijk een tevreden man hoe het er vandaag voor staat? Nee, ik ben een heel tevreden man hoe het er nu voor staat. Ik kan me ook herinneren dat ik bij jou in het interview zei 5,5 jaar geleden dat je als ondernemer ook wel eens graag een reset of een rode knop hebt. Waar je in ieder geval even de tijd zou kunnen stilzetten. Nou, die is gekomen. Die is gekomen. Dan moet ik zeggen, in het eerste half jaar had je dat gevoel niet. Maar daarna denk ik dat wij heel goed naar de hele structuur. We hebben nu eigenlijk onze hele achterkant. Die tijd hebben we echt benut om dat echt naar deze tijd te maken. Dus dat is van een heel CRM-systeem. Het juiste systeem gevonden, waar we eigenlijk heel lang op zoek waren, wat niet werkte. Of in ieder geval niet naar onze organisatie. En dat hebben we allemaal kunnen toepassen. Dus
wat dat betreft was dat dan ook wel de tijd wat we echt benut hebben voor zulke dingen. Ja. In die afgelopen 5, 6 jaar ook een traject waarbij je afscheid hebt genomen van locaties of in een andere formule en weer nieuwe locaties erbij. Het was niet alleen maar locaties erbij voegen, hè? Het was een en verhaal. Het was een en verhaal, hè? Dat is ontwikkelen. Ik wil eigenlijk het schetsboek willen meenemen, ben ik vergeten. Wij is denk ik ook 5 jaar geleden ook geschetst. Nou, ik doe eigenlijk elk jaar wel een schets maken van hoe zie ik het voor de komende 3 tot 5 jaar. Ja. En ik denk ook dat we in dat interview ook wel hadden over samen. Nou goed, ik heb een zakelijke splitsing hebben we toegepast in 2018. Goed, dan zijn we nu een aantal jaren verder en dan is dat ook gaan rusten. Toen was dat ook even ook turbulent, zeg maar, die periode te noemen. Maar dat heeft ons denk ik wel, alle partijen heeft dat ons weer verder gebracht, waar we nu staan. En voor mij is het heel belangrijk, dat heb ik ook ondervonden dit jaar, met een leeftijd van 40. Dat is een mooie leeftijd eigenlijk. Maar je moet er wel even over nadenken. Je moet er wel even over nadenken. Ook moeilijk? Of nee? Een paar jaar geleden, 5,5 jaar geleden heette de serie Xavier ontmoet de jongen. Ja. Hoe voel je je nu? Voel je je nog ik voel me nog jong. Ja, ik voel me echt wel jong, maar als ik dat zo mag zeggen, als je kijkt, dan kijk ik altijd terug vroeger, toen ik een jongetje van 8 of 9, 10 was, dan dacht ik altijd 40, dat is oud. Ja. Ik denk alleen dat we veel moderner zijn gaan leven, de maatschappij heel anders er is uit gaan zien en tot 40 misschien net een hele mooie leeftijd is. Waar je kom je pas kijken eigenlijk. Eigenlijk komt kijken, precies. Ja. En in ieder geval die bagage wat je hebt meegenomen in die afgelopen jaren, die ook gewoon goed benutten en toepassen. Je hebt veel geleerd tot deze leeftijd en nu kun je dat nog concreter inzetten eigenlijk. En ik wil dat ook graag gaan overdragen. Dus ik denk, en nogmaals, ik heb niet alles in pak, dat wil ik daar niet mee zeggen. Maar ik denk in de branche waar we acteren en hoe we EMG hebben opgezet, dat we daar ook hele jonge ondernemers goed in kunnen begeleiden, maar ook de stap kunnen maken. Ja. Dus wat we eigenlijk nu zijn aan het doen is een EMG 2.0 zeg maar aan het ontwikkelen. Naast het EMG wat we hebben staan, het huis. En daar zijn inderdaad de afgelopen jaren wat ontwikkelingen geweest. Ja. Landgoed van der Hoeven, dat is naar Bas IJs toegegaan. Dat functioneert via een EMG-abonnement. En we financieren, dus dat hebben we vorig jaar toegepast bij Kasteel Pietersheim. Ja. En met Bas IJs ook toen, ja inderdaad. Dus en ook een hele jonge ondernemer eigenlijk nog. Die had ook een droom had en dat we samen gaan verwezenlijken eigenlijk. In die fase zitten we nu, zeg maar. En dan zie je dat EMG groeit in inkoop en de dingen. Dus dat zijn echt wel voordelen die ik denk wat heel goed toepasbaar zijn, ook voor een jonge ondernemer. Dit jaar hebben we Stadboek Commode en Sittard hebben overgenomen. Ja. Dat doe ik voor 50% met Lydia en Tigo. Dus we hebben ieder 50%. Ja, we doen er een EMG-sausje over, maar ook het koppel 22 en 23 jaar. Maar echt mensen die wat gastvrijheid in hun vader hebben staan. Dus echt nog de oude routine, zeg maar. Terwijl het jonge mensen zijn. Hè? Jonge mensen, maar echt super trots. Dus, dat voelt heel fijn, het voelt heel goed. We hebben ook met elkaar uitgesproken dat we echt wel verder willen ontwikkelen. Dus we zijn nu ook toch wel eens verder aan kijken. En dat ga ik eigenlijk, zo zie ik dat ook wel nog die uitgroei binnen EMG, maar anderzijds ook de samenwerkingen nog harder acteren. Nou, waar we hier op deze mooie plek zitten, sinds 1 april. En waar baseer je dan op van, deze locatie past niet meer bij ons? Of je zult wel meerdere aanvragen krijgen per jaar van kom eens kijken naar onze locatie. Is dat altijd hetzelfde checklijstje of varieert dat? Varieert. Ja goed, kijk, ik denk dat waarom Landgoed Schiffelhoeven en Kasteel Pietersheim, daar had je een hotelfunctie. En ik zie... ik ben heel eerlijk, ik ben niet echt een hotelier. Dus dat wordt dan ook belastend. Iets wat je doet moet leuk zijn, daar moet je je focus op kunnen behouden. Dus vandaar heb ik eigenlijk gekozen om die twee sowieso. Anderzijds denk ik dat we echt mogen zeggen dat we op dit moment, ik denk echt wel 25, 30 locaties per jaar aangeboden krijgen. Dus dat is best wel veel aanbod. Zo. Maar dat is ook de kunst, of we dat ook in het interview in 17, het nee zeggen van. En
Lukt dat beter? Steeds? Veel beter, ja. Niet alleen tegen locaties, maar in het algemeen? Heel veel beter. Ja. Nee, ik denk ook dat we echt gewoon bewust zijn gaan kiezen van wat doen we wel, wat doen we niet. En dan kijk ik ook, dat zie ik als echt mijn medegenoot en rechterhand Michelle, die waar we ook heel vaak over brainen van doen we het wel, doen we het niet. Maar dat we daar echt heel veel ook nee zeggen. Omdat we dan wel een product kunnen verkopen waar we goed in zijn. Ja. En wat past bij het DNA ook van de groep. Juist, ja. En dat heeft ook wel denk ik met corona te maken. Dat we van tevoren deden we... Ja, dat deed je toch wel even, dacht je van, nou kom, laten we het erbij doen. Ja. En nu pak je eigenlijk liever dan dat stukje rust en ga je iets doen. En je voorbereiden op de dingen waar je echt goed in bent. Zodat je die kwalitatief nog beter kunt doen eigenlijk. Ja. Je noemde Michelle inderdaad, het team en de mensen vind je ook altijd belangrijk om echt centraal en veel aandacht te geven. Heel belangrijk, ja. En dat voelt gewoon ook heel goed. Dus dat is... Als je kijkt wat we aan een hele leuke groep jonge, dynamische mensen om me heen. Ja. En dat brengt het ook terug naar je relaties. Dat is gewoon zo. Als je kijkt naar hoe we toch beoordeeld worden. En dan denk ik toch dat het de key points is persoonlijk, flexibel opstellen. Echt met de opdrachtgever meedenken. En eigenlijk altijd voor die 10 plus willen gaan. Ja. Je team is belangrijk. 5 jaar geleden zei je letterlijk van ik vind het team belangrijk, ik vind mijn ondernemerschap, daar krijg ik positieve prikkels van. Maar mijn kinderen zullen altijd centraal staan. Ja. Dat is ook een onveranderd statement, denk ik. Ja, absoluut. Nee, dat zijn, mijn 4 kinderen zijn eigenlijk voor mij echt alles. Dus dat is voor mij... dat gaat elke discussie, dialoog, ook op werkvlak gaat dat ten boven. Ja. En kun je ook die tijd ervoor vrijmaken, net omdat je zo'n team hebt, waar je dan niet meer net bij elke meeting moet zijn? Ja. Of hoe vind je die balans daarin? Dat we het zo onderbouwd hebben, dat we dienen de particuliere markt en we dienen de zakelijke markt. Mm-hmm. Die zakelijke markt ziet dat er een concentratie is van maandag tot en met zaterdag. Zondag zijn we eigenlijk, noem het ouderwets, maar dat is meestal voor iedereen een familiedag, zeg maar. Wat ik gewoon leuk vind, is dat als 40-jarige met je zoon naar een voetbaltoernooi... Ja. Dat je eigenlijk, ik denk, een heel groot deel van je netwerk daar weer terugvindt op zaterdagochtend bij het voetbalveld. In een andere setting dus. In een hele andere setting, maar heel prachtig. En je ziet de oudste, die draait alles af en toe mee. Dat mag natuurlijk niet, maar goed, dat doen we, hebben we zelf ook altijd zo gehad. Ja. Dus we hadden afgelopen weekend de Ibiza-markt. Dan laten we gewoon op een speelse manier een paar uitjes laten we mee. En ze doen dat echt heel gepassioneerd. Nogmaals, ze moeten echt een vrije keuze hebben wat ze gaan doen. Ze hebben nog een paar jaar om te kiezen. Hè? Dus, we hebben nog een paar jaar te kiezen. De ene roept wel. Ik zou dat wel heel mooi vinden als ik iets met zou kunnen opbouwen. Ja. Maar het is aan hun de vrije keuze. De oudste is nu... 13. Ja, die heeft nog een paar jaar. Heeft nog een paar jaar. Ja. Huh? Wat zijn in het algemeen de grootste uitdagingen op dit moment? Ik hoor heel vaak personeel, maar wat dat betreft hebben we echt hele mooie partners. Als zijn de Horekeer hier in Maastricht, een Eventi. We hebben echt een redelijk grote groep ZZP'ers wat we al jaren kunnen behouden. Dus daar zie ik niet het probleem. Nee. Als ik kijk naar het management, krijg ik toch ook wekelijks wel een sollicitatie binnen. Maar goed, we hebben een heel mooi team staan, dus op dit moment heb ik het niet nodig. Nee. Waar je naartoe moet gaan kijken is denk ik naar, ga zelf naar de supermarkt. De inkoopkosten? Tanken, inkoopkosten, over het algemeen. Dus dat is uiteraard iets, ik denk met 10-15% zoals ook genoemd wordt, zie je ook wel terug in het dagdagelijkse. En ga je dat dan bij die opdrachtgever neerleggen, die rekening. En daar moet je denk ik als ondernemer heel goed de balans in zien te vinden. En ik denk dat we er allemaal aan moeten werken tot het uiteindelijk ook wel weer iets gaat dalen. Ja. Het klimaat in Limburg, en dan heb ik niet over de mooie temperaturen die we nu hebben, maar het economisch klimaat hebben we ons daar de laatste 5-6 jaar in die zin voor jouw sector positief in ontwikkeld? Of je hoort ook soms, alle bedrijven met hun hoofdkantoren trekken weg, dus er is minder zakelijke business die partijen en dergelijke nodig hebben. Vind je dat we daar op de goede weg zijn als provincie? Of
En natuurlijk is het met het bedrijfsleven, de overheden en iedereen samen. Of zijn we een beetje de boot aan het missen? Of heb je dat gevoel niet? Nee, dat gevoel kan ik niet zeggen. Nee. In ieder geval, ik geloof dat wij hier een hele prachtige provincie hebben. Als ik kijk hier wat wij in Maastricht, waar we dan acteren, is denk ik 76% buiten Limburg, dus op regionaal of internationaal vlak. Je hebt niet het gevoel van, ik moet met een volgende locatie misschien toch maar voor de zekerheid ook eentje in de Randstad nemen of in Eindhoven, want stel het gaat hier iets achteruit, dan heb ik in ieder geval iets meer... Ja, goed, bij ons zit natuurlijk de schikking in het particuliere en in de zakelijke markt, dus daar zie je wel een hele goede balans in, maar ook goed voor je prognoses en dingen te verwerken naar volgend jaar. Kijk, we doen dit jaar 250 huwelijken in groep. Oh. Ja. Dus daar zit een hele goede basis. Ja. Nou, ik denk voor volgend jaar hebben we er ook alweer 150 verkocht, dus dat zit ook goed. Ja. Eindhoven, nou goed, toevallig vorig jaar met Michelle zijn we daar gaan onderhandelen. Nou, daar hebben we niet voor gekozen op dat moment, die locatie. Ja. Daar waren we er niet klaar voor. Ja, we hebben daar wel iets in de boeken mogen kijken. En als je dan kijkt inderdaad naar het landschap van bedrijven, dan denk ik wel dat er een wens ligt om daar ooit nog een stap te maken. Maar dan misschien wel met de Limburgse trots. Om daar ook die gastvrijheid. En ik denk dat qua Brabant en Limburg dat er weinig verschillen zitten. Maar dat zouden we zeker nog ambiëren. Ja. We gaan even de MacBook of de laptop erbij pakken. Yes. Over 5,5 jaar geleden zaten we samen, volgens mij zaten we in de Bellen samen, een andere locatie. Ja. Van jou, ook nog altijd binnen de groep, hè? Yes. Ja. Laten we even kijken wat je daar vertelde. De succesfactor is denk ik, als het dan even naar mij, want dat is je vraag, de juiste mensen bij elkaar brengen. Ik denk dat me dat heel goed afgaat. Het is natuurlijk altijd raar om over jezelf te zeggen dat je succesvol bent, maar ik als buitenstaander mag dat dan zeggen. Dat was 5,5 jaar geleden de succesfactor. Zie je dat nog altijd als de belangrijkste keypoint, zeg maar? Van, ja, volmondig ja. Zonder die of het nu de medewerkers zijn, of de contacten, of de opdrachtgevers. Ik geloof daarin dat als je de juiste mensen bij elkaar brengt, en dat is eigenlijk wat we ook met EMG 2.0 eigenlijk zeg maar doen, dan geloof ik echt dat echt wel naar je succes gaat, als het oprecht is. Ja. En af en toe moet je geven en niks terugnemen. Of in ieder geval niet het verwachten dat er iets terugkomt. Reciprociteit heet het dan zo mooi. Reciprociteit, dus daar geloof ik in. En is het dan ook net in het netwerkkant, investerende mensen, investeren in je zakelijk netwerk? Ja. Is ook belangrijk? Ja. Ik geloof dat we toch in een markt zitten kijken. Ik denk dat we allemaal mooie collega's hebben. Als je hier zou opsluiten en je zou gaan wachten van eens kijken wat gebeurt, dan komt er niks. Dan komt er niks. Goed, dan komt er iets. Dat er hier een prachtig pand staat en een mooie story. Maar stukken minder. Ja. Goed, tegenwoordig ondersteun je natuurlijk via een groot deel ook via een online wereld. Ja. Je laten zien en zichtbaar blijven. Maar ik geloof wel dat het... ik denk dat we gewoon in een wereld zitten waar echt die persoonlijke touch en het verbinden van, dat gewoon heel goed werkt. Ja. Mooi. Mooi dat dat nog 5,5 jaar hetzelfde is. Hè? Dus dan was dat een goede visie. Nog, uiteraard kijken we terug hoe je onderneming er over 5 jaar zou uitzien. Over 5 jaar, zoals we nu zitten, zoals het er nu allemaal uitziet en waar we nu in staan, denk ik dat er inderdaad nog een aantal locaties zullen bijkomen. Ik denk dat we de uitbreiding op alle 3 de pijlers, dus enerzijds op hotelgebied, anderzijds op de venues en daar nog een uitbreiding in zoeken. En het label de event architect waar we in 2017 mee gestart zijn, dat vele malen groter maken. Nou, veel veranderd. Ja, dat is dus locaties dat was een samenstelling. Ja, precies. In ieder geval met mijn oude compagnon. Ja. En toen hadden we natuurlijk een hele andere visie. Ja. Die wat we toen hebben laten uitwerken. En eigenlijk klopt er wel iets in het verhaal. Door de splitsing zijn er natuurlijk meerdere hotels bijgekomen, maar anderzijds ook meer venues. En hebben we de event architect, het label, hebben we proberen te ontplooien. Maar ik denk dat we veel meer terug zijn gegaan naar de locaties. In plaats van externe locaties. Externe locaties. Ja. En doen we alleen maar iets extern als we daar volledig achter staan. Ja.
zo zie je eigenlijk dat je niet kunt voorspellen eigenlijk. Je kunt veel willen, maar je hebt niet alles zelf in de hand. Nee. Dus ik weet niet of er over 5 jaar een nieuwe reeks weer komt. Dat kan ik ook niet voorspellen. Ben ik benieuwd. Maar kun je daar nu uitspraken doen over? Nee, over 5 jaar? Ja. Eigenlijk niet dan. Nou, ik denk het wel. In de zin van dat je koers ergens naartoe. Ja. Ik denk dat je dit... ik geloof wel dat wij dan dat er een heel mooie organisatie staat. Met heel veel jonge ondernemers die wat we kunnen begeleiden. Waar we samen die wedstrijd mee gaan winnen. Dus echt gewoon het jonge ondernemerschap motiveren. En nog een aantal mooie locaties erbij toevoegen. Wens ik je veel succes mee. Thanks.